Stond voor schoen erop. Geweldig. Testicle en twee. Testicles, dat is toch gedaan anders? En hè? Downstairs. Onder de navel. Hangen die. Ja, oké, goed beginnen. Anderen zeggen, oh, loeien de klokken. Is dat zo? Ja. Oké, nou, meteen een goed begin. Leuk dat je kijkt naar weer een nieuwe aflevering van Het Oor van Batterhof. Deze keer met... Van Steunis. Jazeker. Geen vreugderum en veerdrijen, toch? En dan word je dat paardje, ja. Ja, denk ze? Ja, wat hebben we de hele tijd voor niks anders gedaan als geschippeteerd onderin. Ja, dat is... Jong, aait, Knap. berumpeld. Ik wou nog knapper zeggen, maar gewoon. Ja, zo. Leuk, ja, we gaan weer binnen een uurtje een liedje maken, een bestaand liedje, daar gaan we een tekst op maken, maar we gaan er volledig blanco in, want normaal zeg ik dan wel van, ja, zoek, probeer je te vinden, hè? Misschien valt het je in of we kunnen gebruiken. Mij is me niks ingevallen en bij die eigenlijk ook niet. Dus Ja, ik heb geen niet aan gedacht. Ja, fijn. Want dan word ik opgewonden als ik heb niet met die. Ja, nee, dat Als dat je met wil een ik wel. Batterhof kan ons doen, dan Ja, dat wil ik deksel inderdaad. Meestal wel van vrouwen, maar meidjes zet dan. meidjes. Meidjes is meer geciviliseerder. Nee, oké. Heb ze veel ervaring met? Heel veel. Ja? Ja. Het heeft wel het geld gekost. Ja, nee, oké. Om alimentatie. We gaan beginnen. Doe je play. Ja, ik heb al geduid al op, hè. Oh ja, we zien er binnen. Nee, oké. We moeten dus nu op zoek gaan naar een liedje. Maar hoe gaan we veel? Gaan we veel? Gaat commercieels, gaat rustigs, een ballad, hoenpapa. Maar mij niet zo uit als je mij met een eerste hit bezorgt. Oh, dat wil lastig. We moeten wel in de stijl vinden wat een paard is eigenlijk. Wat geen van mij zou verwachten. Dan moest je geen bellen doen, maar dan gaan je janken. Nee, ik vind wel geen paard. Zeg. Kijk, ging de gang pieken in het keum en dan de kom. Ja. Dat kennen de lui van mij. Maar er zijn nooit dingen die de lui zo dingen van verrekt. De teun is dat hoor. Ik heb er een keer een Engelstalig liedje opgenomen. Vond dan even met een woord voor woord uitspraak wie ik moest zingen. Ja? Ja, dat is toch wel leuk. Nou, wel de volgende vraag, of ze goed in Engels bent. Nee, natuurlijk niet. We spelen mijn gebed doet. Weet je wat ik wel leuk vind? Blues. Blues? Blues. Oh, maar jij hebt met je t-shirt aangedaan, wel zingen een blues. Ja, dan maakt ze een t-shirt blues. Dus die geest eigenlijk voor, je hebt wat veel leuk vinden. En niet commercieel. Ja, misschien wil ik het commercieel willen, hè, met blues. Maar ja, laten we die eigenlijk over. Ja, dat waar ik al bang voor. Ja, dat dacht ik. Ja, daarom ben ik ook gekomen. Ik denk, die deed veel beter, die is jong. De brein die is nog helder. Ja. Die van mij is een beetje verdorven door al hetgeen natuurlijk wat ik moet opslaan naar boven. Ja. Dus ik denk, ja, die is een frisse jong. Die misschien zit dat wel tegen me van Frans. Ja. Wel eens zomaar Jamaica liedje. Zo. Ja. En dan denk je van je vrouw erbij die hier achter stond te dansen. Ja, zo gaat bijvoorbeeld. Ja, ik denk dat die dan vrouw die achter me dansen. Weet je wat ik ook wil? Stay with up. Lekker vrolijk, stay with up. Zo gaat. Ja. Zou dat niet, vindt ze dat gaan? Wie heeft dat liedje? Stay with up of ze gaat. Zeg je dat goed? Echt goed Engels. Ja, maar ik ken niet zo goed Engels, hè. Ja, begin nog goed. Zeg me op. Ja, dat is wel. Die heb ze wel. Ja, die dingen zien dat Janse Brak bent. Even. Wel lekker, hè? Weet je wat we doen? Ja. Ik merk dat zich zich wel wat alcohol, dat snap ik. We gaan eerst even nog een paar andere. Maar vouwen die even in gedachten. Ja. Of een Duitse slager, zou dat niks voor zien, mensen? Duitse slager. Jawohl, vrienden! Jetzt geht's los mit dem Batterhof van Frankie Tunis. Ik ken helemaal geen Duits, hè? Nee, Ik verstaan er toch helemaal niet. mensen niet. Ja, echt. Dat is echt ik heb nu eens opgelet. Het is wel heel langzaam, hè? Ja. Te langzaam. Nee, dat moeten we niet in zoeken. Nee. Nee. Vindt ze het leuk als ze lui ook een beetje kunnen metbewegen? Ja, jawel, die moeten ook met eigenlijk kunnen zingen. We moeten het eenvoudig houden, vind ik. Toch?
Een beetje blues, echt. Blues, Blues Brothers. Echt. Maar wat vindt ze eigenlijk van Bye Bye Love van de Everly Brothers? Ja, dat vind ik wel geweldig. Ik kan hem voor tweestemmig doen. Bye bye love. Bye bye happiness. Hallo loneliness. Ja, met een Maastrichtse tekst en Ja. een dikke coupletje, een coupletje. Ja. Ik voel het wel even. Wat je maar maken van bye bye. Dat komen we dadelijk. Oh ja, dat komen we dadelijk. op. Ik ga hem praktiseren. Dus ik heb dich Jawel. Ja. Ja, oké, Dus top. dat is ook nostalgisch en vernieuwend dat veren doen met de tweeën. En als je zo kijkt naar de Everly Brothers, dat kost te veel wel zien, hè? Ja, dan moest je weer aan de andere kant bekijken, aan de achterkant. Daar stond twee Baterhoven nevenaan daar. Every Brothers. Everly Brothers, wel goede muziek, hè? Lekkere muziek is dat. En dat is ook midden-tijd. En we gaan het nu. Dat is wel zo uit, ja. Wat vond ze van het liedje wat ik voor dich gemaakt had? Goed, chic. Ja, vorige week? Ja. Wel een liedje worden, dat. Ik wist het. Daar heb ik wel emotioneel onder geworden. No. Jawel, en vooral dat ziet dat had ze gedaan. Ik denk dan niet aan het liedje, ik denk aan de persoon wat dat zegt tegen die, snap je? Ja. Dus dan heb je uiteindelijk toch gevoel. Ja, dat ligt aan boe. Dan gaan we beginnen aan de tekst. Ja, bye Sjaat. Bye leven Sjaat. Nou, bye. Ik zal dich meteen even, want ik heb natuurlijk ook inspraak. Ja. Ik ben altijd een beetje allergisch voor Engelse woorden in Maastrichtse liedjes. Ja. Dus dan moeten we... Hi Sjaat, dat is ook Engels, hè? Ja. Hey Sjaat. Hey Sjaat van mij. Hou nu een stiegen zich. Bye Batterhof. Ja, dat kan op een gegeven moment wel erin. Ja, dat bedoel ik toch. In de zin van toch weer gewoon strijden, een maatje. Ja. Dan zeg ik bye Batterhof en dan zing ik en anders zeg ik bye Nagraaf. Ja, zie worden in Nagraaf. Die werkt de baas en zielig op de bank. Of we beginnen met shut the pie. Ik wil alleen maar me. Ja, zo gaat. Op mijn vubbet, hè. Hey, mine pie. Mine pie? Dat klinkt wie... Dit deelde met me. Hey, pie. Wel alleen maar me. Dat wilde alleen maar me. Maar het gaat niet me. Maar dat gaat dan vooral over dich. Ja. Shut the pie. Ik wil alleen maar me. Ja, Ja. via alle twee als je had. Alle twee. Alle twee, ja. Ja, alle twee, ja. Alle twee. Maar dit is normaal. Hello, loneliness. Zeg die je met me niet. Val dicht maar in de snie. Val dicht maar in de snie. Shut the pie, ik wil alleen maar mee. Ja, veel met dus twee. Eén keer noemde pie. En een keer. Ja, dat komt niet lekker ooit, Shut. Ene. Hello, loneliness. I think I'm gonna cry. Dus dat moet je zien. Al is het nog maar één keer. Al is het nog maar één keer, ja. Ja, doen we dat? Shut the pie. Ik wil alleen maar me. Ja, veel met de twee. Al is het nog maar één keer. Hier, doe dat maar. Wel met mij wie niet. Bel mich met me niet. Is dat gaat? Of ik wil alleen maar me. Bel mich met me niet. Ja, toch we dat allebei pakken, dat kan ook. Is wel leuker, hè? There goes my baby with someone new. Dus Dat betekent, ja, dat gaat mijn ja, dan meisje. gaan we mensen met iemand anders. Ja. Dus is een debat. Dat gaat een shotje Dat is een debat erop. met een klein. Ik zeg van, diep is mijn leefde, laat me niet gewoon. Ja, dat is toch goed. Die best mijn leefde. Of diep is mijn leven. Die best mijn leven. Nog een keer poëtisch. Die best mijn Leven, mijn leven, laat me niet gewoon. Wil alles geven, Wel alles geven. Wil alles geven, sloom. Maar dan vergeet, mijn hart gaat sneller sloom. Of vergeet, het is niet gedaan. Kom bij mij stoom. Of zo van, gaal hoe ik ook ben, wil met die knoevelen, ik heb zo'n zin. Vindt u het niet leuk? Ja, zeker. Jawel. Ja. Ja, dit is de kindspeakmachine. Dit ben ik als ik enthousiast ben.
Die is mijn leven, laat me niet gaan. Wil alles geven, kom bij me staan. Ja, dat waren 2 regels. Okay. En dan ben zo gelukkig en dan ben je ben. Ja, ik snap dat het. Moet dan dat terugkomen. Zeg dat daar gewoon. Ja, maar de luistert niet. Ja, sorry, de bus gefocust op hetgeen. Wat ze wil typen. Ja, dat is goed, dat is wat typisch. Maar dat maakt het herkenbaar voor de klant. Dat is helemaal gelijk. Alweer. Weet je wat mij opvalt? Ja. Die gips, als je gelijk hebt, dan spreekt ze de waarheid. Al best te lelijk, al best te knap. Al best te lelijk. Nee, dat vrouwen zijn allemaal even goed, zeggen ze toch. Hè? We moeten ze niet discrimineren. Nee, dat is wel. Ja, maar dat geldt ook net zo goed voor die gemiek. Ja. Kijk, al best te lelijk, al best te knap. Ja. Er zit helemaal niks. Toch? Hier zit me een beetje opgeschreven. Ik ben een beetje inspiratieloos vandaag. Normaal shuttle ik het zo in mijn mond. Ja, dan komen we toch nog een keer terug. Nee. Over niet aan beginnen. Soms gaat het even wel eens mis. Ja. Soms gaat het even... Ja, we zitten weer wie moord en het doen dat. Ja, dat zeg ik toch. toch. Soms gaat het even... Dat zeg ik toch. Niet zo wie... Soms gaat het even wie het moord. Ja, zo wie het... Soms gaat het even... Niet wie het moet. Ja. Dat zeg ik toch een keer tegen geleden. Ja, dat heb ze niet gezegd. Koopt hij een bloemje en is het goed. Zijn onder de ogen is zijn onder de ogen, het is weer goed. Dat is toch poëtisch, of niet? Ja, ik zijn... Dat heb ze niet gejank. Zijn aan die pupsen? Nee. Ja, met ogen. Zijn aan die ogen. Ja. En dan de rest. Dat was de rest. Fubben. Dat heeft er niet zo lang over gedaan. Aan je toe. Hé, een oor. Een oor? Of moet hem nog opnemen? Ja, dat is zo gebeurd, gepiep. Ja, dat bedoel ik. 1, 2, 3. Schattenpie, ik wil alleen met mij. Ja, veel met de street, al is het nog maar 1 keer. Schattenpie, ik wil alleen met mij. Ja, veel met de street, al is het nog maar 1 keer. Ik wil alleen met mij. Ik wil alleen met mij. Schattenpie, ik wil alleen met mij. Ja, veel met de street, al is het nog maar 1 keer. Ja. High five. Wat toppie. Dat hebben we toch goed gedaan, toch? Ja, vind ik ook. En in een redelijk groot tijdbestek. Jawel, zo groot als in een uurtje. Maar, de grote vraag, denk je dat het gaat kunnen worden? Tuurlijk. Het item is hier leuk. Ja, ik wil het heel graag uitbrengen, maar we gaan het niet uitbrengen als dit filmpje minder dan 500 likes heeft. Dames en heren, je kent Franske toch nog, hè? En Franske wil altijd voor u klaarstaan. Als je nu zorgt dat die 500 likes, en ik weet dat zeker voor tijd van, ja, laat ik robuust zeggen, op een week, tot voor die holen. Dan gaan we voor het opnemen en dan brengen we het uit. Ja, dus ik opnemen, we hebben een shows opgenomen natuurlijk. Ja. Maar de clip. De clip opgenomen, ja. Gewoon voor dat bedoel opnemen, ik, ja. zodat we die ook kunnen uitbrengen. Dus het ligt helemaal bij u. 500 likes, vanaf dan komt er uit. Ik wil heel graag weten met wie ik de volgende keer de studio in mag. Heb je een suggestie met wie zou leuk zien? Voor Erben bijvoorbeeld. Erben? En natuurlijk mijn allerliefste vriend Zico. Big Benny. Ja. Hey kameraad, doe me te kloeken, bijvoorbeeld. Dus laat het even weten in de reacties wie, welke suggestie dat geven hebt. Wie weet vraag ik degene of die groep dan wel hij zo in de studio. Voor nu bedankt voor het kijken. Ik hoop dat het leuk voor ons Frans dat zij was. Ik hoop dat jij nog 10 keer terug mag komen. Nou, tot morgen gedaan. Heel erg gezellig. Bedankt voor het kijken en tot weer als het is. Tot de volgende keer.